Afrika. Ik vond dat we Afrika heel stom zijn, weet je wel, want Afrika, we waarderen niet de eigen bevolking. We hebben meer om buitenlanders dan eigen bevolking, want kijk, omgezorgd is heel belangrijk. Je moet gewoon onderwijs geven aan jouw bevolking. Ik praat over de overheid, de Afrikaanse overheid moet echt meer omgeven aan hun kinderen, weet je wel. Ik bedoel, ja, in allerlei niveaus, gezondheid, onderwijs en noem maar op. Want kijk, zij geven, er is veel, ik praat over Angola. Er zijn genoeg potentieel in Angola die niet gebruikt worden. Je ziet daar, die migranten verdienen keiharde gelden en die Afrikanen worden steeds armer. Wat gebeurt er? Wat gebeurt heel vaak? Er wonen daar heel veel Chinezen, veel Aziaten. Ze maken geld en alles nemen gewoon naar hun land. Ze pakken onze grondstof en nemen ze weer Afrika worden. Ja, het is zoals altijd geweest. Het is gewoon één plek waar iedereen mee kan profiteren, maar die lokale bevolking wordt steeds armer. Dat is onzin. Kleine verbeteren, maar kijk, ik praat over Angola zoals ik nog een keer zeg. Angola is een groot land, is 37 keer groter dan Nederland. Qua toerisme, we hebben heel veel potentieel, maar die toerismesector is niet ontwikkeld. Visserijsector is niet ontwikkeld. En gezondheidszorg, slecht. Onderwijs, ja, dan praat ik niet meer. En ja, het is geen verbetering. Verbetering is, Luanda is cabine ook in. Luanda heeft 18 provincies. Angola heeft 18 provincies, waarbij alleen Luanda die enige is. Ja, Luanda is Angola. En de rest, ja, er is niets daar.